Allebei gingen ze vandaag de straat op in Nijmegen. Een groep mensen voor en één tegen de opvang van asielzoekers. Goedenavond. Zet je wekker. De volgende is namelijk pas weer over jaren. Vannacht kunnen we kijken naar een zeldzame bloedmaan. In ieder geval eventjes kijken, al is het maar een kwartiertje of zo. En Arnhem liep vol en stond stil. Het zijn mooie beelden, vooral deze. Die is echt heel bijzonder. Tegenstanders en voorstanders van een noodopvang voor vluchtelingen in Nijmegen hebben vandaag apart van elkaar gedemonstreerd. Bij Heumensoord, waar de noodopvang voor 3000 vluchtelingen wordt gebouwd, liepen zo'n 50 tegenstanders en die lieten hun geluid horen. Kilometers verder in de stad waren zo'n 25 demonstranten op het Centraal Station bijeen om de vluchteling een hart onder de riem te steken. Ja, gezellig. Dat ik dus een actie wil die dus niks met discriminering te maken heeft. Gewoon puur een vriendelijke actie. Wij willen verkondigen dat alle mensen hier gewoon welkom zijn. En het maakt niet uit waar je vandaan komt of welke religie je hebt. Wie zegt er dat er dus geen mensen tussen lopen met open tuberculose of andere aandoenlijke ziekten die besmettelijk zijn voor de medemens? Ik kan ze begrijpen, maar hun denken alleen maar aan hun eigen... Want het is een open kamp, ze kunnen er gewoon op en af. We gaan een welkom organiseren. Of dat zijn we aan het organiseren. Ja. Dus een verwelkoming bij Heumensoord. Of burgemeester Broels toch het lef heeft om met mij om de tafel te zitten. En toch mij eens eventjes wil vertellen en alle lijnen naar aarde van hoe hij de veiligheid wil garanderen en de gezondheid. Grosso modo ben ik wel tevreden over de stemming bij mij in de stad. Die is eerder positief en zeker niet negatief. De ware uitdaging gaat natuurlijk komen van hoe kunnen we die mensen daar ook goed huisvesten en zorgen dat ze bijvoorbeeld uit verveling niet rare dingen gaan doen. Zodat al die angstvermoedens die sommigen hebben ook niet zullen uitkomen. De asielzoekers worden pas aan het eind van de week in Nijmegen verwacht. Dat de opvangnood hoog is, dat bleek in Winterswijk. Op camping De Twee Bruggen is gisteravond in allerijl opvang ingericht voor 32 minderjarige vluchtelingen. De vluchtelingen blijven maximaal voor 72 uur op de camping. Daarna zorgt het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers voor een blijvende locatie. Volgens de gemeente Winterswijk werd zaterdagmiddag een beroep gedaan op de gemeente. Dit is een groepsaccommodatie en die is er in principe voor geschikt en die staat klaar. Dan kun je gewoon du moment kun je daar terecht. Dus vandaar ook dat wij deze ondernemer benaderd hebben en hij ook in principe ja heeft gezegd voor één keer dan. En dan levende standbeelden. En dat is meer dan zomaar stilstaan. Ruim 200 van die living statues uit binnen- en buitenland zijn vandaag in de binnenstad van Arnhem voor de 11e editie van het World Living Statues Festival. De prijsuitreiking is net begonnen. Verslaggever Niels Kater is daarbij. Ja, en het lijkt heel eenvoudig. Gewoon een beetje stilstaan als levend standbeeld. Maar er komt veel meer bij kijken dan je denkt. Zeker als je kijkt naar die professionals die hier achter mij staan. Stonden vandaag in Arnhem verspreid en er kwam behoorlijk wat publiek op af. Kijk maar. Even ontspannen. Het wordt prachtig zo. Nou, je moet de kunst verstaan om inderdaad niet toe te geven aan alle blikken die op je gericht zijn. Dat je er ook op let dat je zelf niet te veel oog knippert en niet te veel wordt afgeleid door allerlei geluiden. Ja, Niels, wat gebeurt daar nu verder? De prijsuitreiking is inmiddels afgelopen. De prijswinnaars die staan hier achter me. Er zijn verschillende categorieën. En wat ik heel leuk vind is om vooral de kinderen er even uit te pakken. Ik ga even naar deze mevrouw toe. Bo heet je. Hoe moeilijk is het nou? We hebben in het filmpje gezien, het is niet alleen stilstaan, maar er komt veel meer bij kijken. Wat is het moeilijkste? Nou, ik vind met de ogen te kijken, dan niet te knipperen. Dat vind ik wel het moeilijkste. Lukt u dat een beetje? Ja. Want je hebt gewonnen, gefeliciteerd. Ik ga ook even naar Chanelle. Post, die staat naast jou. En waarom doe je dit nou? Want je had ook vandaag lekker bij je vriendinnetje kunnen spelen.
Nou, het is gewoon heel leuk om een keertje met je hele familie een dagje hierheen te gaan. En dan, als je dan wint, is het nog, natuurlijk nog leuker. Ja, jullie hebben een beker gewonnen. Ik zou zeggen, laat het maar eventjes zien. En ja, inmiddels zit het er hier dus op in Arnhem. Heel veel mensen zijn wezen kijken. En ik neem aan dat die ook nog even de stad in gaan een drankje drinken. Dus het lijkt erop dat Arnhem vanavond in beweging komt. Niels, dankjewel. Zometeen na het nieuws nog veel meer living statues in een speciale uitzending over het evenement. Gaat u vannacht kijken? Een superbloedmaan verschijnt namelijk aan de hemel. Dat is een bijzonder verschijnsel, want het gebeurt maar eens in de 30 jaar. De volkssterrenwacht Buslo is de hele nacht open voor publiek. En daar kijken ze enorm uit naar die supermaan-eclips. Het begint te kriebelen, ja hoor. Dan is het echt wel iets van hoeveel uurtjes nog en dan gaat het komen. De superbloedmaan. Menig sterrenkundige zal de hele nacht wakker blijven voor dit bijzondere natuurverschijnsel. De maan is heel dicht bij de aarde en er is een complete maansverduistering. Omdat de zon achter de aarde verdwijnt, kleurt de maan extra rood. Met als resultaat een superbloedmaan. Ja, dat komt dan relatief weinig voor en dat is nu zo uniek, deze verduistering. Ja. 82 hè, was de laatste. Was u erbij? Ja, ik kan me nog herinneren. 9 januari 1982, het voor 10 graden. We hebben de nacht buiten gestaan staan fotograferen. Ja. En dat zal vannacht niet veel anders zijn. De volkssterrenwacht Buslo gooit het dak open en publiek is vrij om te komen kijken. Kijkt u vannacht hier doorheen? Het verschijnsel duurt een paar uur. Dus je kijkt door allerlei apparatuur, je maakt foto's. Je bent eigenlijk de hele nacht bezig om het geheel te volgen. Vannacht tussen 4:30 en 5:30 is de supermaan-eclips op zijn best te zien. Zet u de wekker? Ja, dat moet ik dan, we hebben het er wel over gehad, maar ik had het gevoel dat mijn vrouw niet zo enthousiast was. Het is mijn wekker, dus ik zet hem wel of ik zet hem niet. Ik wil hem echt wel zien. Het advies van Alex is duidelijk, zet die wekker. En nu maar hopen dat het weer ook een beetje mee zit. Het duurt een paar uur, dus ook al zit er een paar keer een wolkje voor de maan, dat is niet zo erg. Er is gelukkig tijd voor dit soort verschijnselen. Eindelijk heeft voetbalclub De Graafschap het eerste punt binnen. Er werd gelijk gespeeld en dat werd uitbundig gevierd. Dat en meer zometeen in het sportnieuws. Bij dodelijk ongeval in De Klomp is een man uit Ede om het leven gekomen. Hij botste met zijn auto op de Klompersteeg tegen een paal van een verkeerslicht. Het ongeluk gebeurde iets voor 5:00 vanmorgen. Hulpdiensten die ter plaatse kwamen troffen een enorme ravage aan. De man was toen al overleden. De politie dacht dat er nog iemand in de auto had gezeten, maar dat bleek later niet het geval. Het is nog onduidelijk wat de oorzaak is van het ongeval. Duizenden lopers stonden vandaag in Velp aan de start van de 21ste Postbankloop. Een editie met een teruggekeerde traditie en een bijzondere mijlpaal. Na 5 jaar afwezigheid was het oude kanon weer in ere hersteld voor het startschot. De Postbankloop begon met de 6-kilometerloop waar de meeste toppers aan meededen. Onder de lopers van de 15 kilometer, die later van start ging, zat een bijzondere jubilaris. De 50.000ste deelnemer van 21 edities Postbankloop. Leuk! Ja, ik mag de rest van mijn leven mag gratis meedoen. En straks na de finish en dan krijg ik een hapje en een drankje. En dan kreeg ik dit t-shirt met de 50.000ste deelnemer erop aangeboden. Dus. In totaal gingen bijna 3.000 lopers van start. Na afloop was het enthousiasme net als ieder jaar weer groot over het parcours. Het is gewoon zo'n mooi gebied. Ik train elke zaterdag op Beekhuizen. Dus ja, dit is gewoon mijn omgeving zeg maar, om te lopen. En ja, hij is prachtig. Het is gewoon met de heuvel ertussen toch wel pittig. Maar wel de sfeer, die trek je er wel doorheen. Dus het is echt heel leuk. Ja, het is een heerlijke loop. Geweldig georganiseerd. En er zijn ook heel veel bekenden die meedoen. Het is ook altijd een beetje reunie, dus het is leuk. Winnaar bij de 6 kilometer werd Frank Futselaar. En Doris Arts won de 15 kilometer. En dan de sport, vandaag met Richard van der Made. Richard, de 10.000 bezoekers op de Vijverberg in Doetinchem gingen tevreden naar huis na de wedstrijd Graafschap Willem II. Ja, het eerste puntje is binnen en dat is ze natuurlijk ook wel een beetje gegund. Het heeft even geduurd. Op een volle Vijverberg poetsten de Achterhoekers vanmiddag tegen Willem II een 2-0 achterstand weg. En dat gebeurde ook nog eens met 10 man na een rode kaart voor Banning. Ted van der Pavert was na 11 wedstrijden afwezigheid weer terug in de basis. En hier zien we dat hij deelt in de vreugde met de fanatieke aanhang. De Graafschap scoorde via Peters en Vermeij. Er was heel veel opluchting. Voor de wedstrijd was het mijn ding. We moeten van die hatelijke nul af.
En ja, uiteindelijk is dat natuurlijk net voor tijd en maken we er 2-2 en dan heb je een punt. Dat is wel even een ander gevoel. Ja, heerlijk gevoel denk ik. Vooral als je 2-0 achter staat en je pakt hem toch nog 2-2 met 10 man. Dat is geweldig. Zeiden jullie tegen elkaar, het kan nog best? Ja, tuurlijk zit je er wel even alweer bij en dat we weer 2-0 achterkomen terwijl we goed speelden. Maar nu niet opgeven en gewoon vol eraan en hebben we goed gedaan. Ja, ik had 2 weken echt volop met de groep meegetraind. En ik zou afgelopen dinsdag met de belofte een helft of een uur spelen. En uiteindelijk ging die wedstrijd niet door. En de trainer heeft ervoor gekozen om uit te laten starten. En uiteindelijk kon ik een uur gewoon prima volhouden. Ja, belangrijk dat hij weer terug is. Ted van der Pavert en dan door met Vitesse. Het was een hectische week. Woensdag de bekeruitschakeling tegen Heracles. Het wegsturen van de trainer Peter Bos in Almelo. En in afwachting van de tuchtzaak donderdag zat hij gisteren tegen Heerenveen gewoon op de bank. Hier stapt hij uit de bus in het Abel Lentstra stadion waar Vitesse heel aardig speelde, maar niet scoorde. Het bleef 0-0 en dat voelde toch als een grote teleurstelling. Ja, waardeloos resultaat. Omdat we hier hadden moeten winnen. Ik vond ons erg goed spelen, maar echt erg goed. We begonnen geweldig aan de wedstrijd. Alleen het gaat natuurlijk uiteindelijk om winnen. En dat is de belangrijkste, maar de enige smet op dit hele verhaal. Ja, I think the team played really well, especially in the first half. We create quite a lot of chances, but just didn't manage to take them today. But I'm sure we can carry on this good form and start winning games. Eindelijk begin ik nu het voetbal te zien bij Vitesse zoals ik dat graag zie. Waar we de controle hebben, waar we dominant spelen, waar we aantrekkelijk voetbal spelen, waar we kansen creëren en waar we eigenlijk weinig kansen weggeven. 0-0 bij Vitesse. NEC speelde gisteravond in Eindhoven tegen landskampioen PSV. NEC speelde uitstekend bij Vlagen, maar verloor wel met 2-1. En dan door met volleybal. Als kleine meisjes van Longa 59 in Lichtenvoorde droomden ze van een carrière in het buitenland en van spelen in Oranje. En beide is inmiddels gelukt. Mirte Schoot uit Winterswijk speelt al jaren bij Dresden. En hier is ook Lonneke Sloetjes uit Varsseveld. Inmiddels zijn het gearriveerde volleybalsters. En nu spelen ze zelfs op een EK in eigen land. Gisteren begon dat allemaal met een simpele zege op Slovenië. Het toernooi is in Apeldoorn en dus is dat extra genieten. Heel veel familie die zal komen en vrienden en gewoon heel veel bekenden. En dat is super bijzonder, want het is best wel een groot toernooi natuurlijk. Zo'n EK komt niet vaak voor als je hem in Nederland mag spelen. En dan ook zo in de buurt, dat is echt heerlijk. We willen gewoon laten zien wat we kunnen. En we weten dat we een heleboel kunnen als we goed spelen. En als we dat doen wat we kunnen. Maar is dat mooier om voor het eigen publiek, in volle hallen, voor familie, voor vrienden, dat te laten zien in het pre-Olympisch jaar. Ja, dat is wel onze ambitie, ja. Jij bent ooit begonnen bij Longa in de Achterhoek. Je zit nu in Istanbul, of daar ga je spelen, in Turkije. Ook jarenlang natuurlijk in Duitsland. Hoor je inmiddels bij de Europese top? Ik ben wel natuurlijk in wat landen in Europa geweest. Bij de Europese top, ja, dat weet ik niet. Dat moet ik nog een beetje uitkijken hoe dat nu gaat in Turkije. Maar ik heb het wel naar mijn zin. Je hebt altijd al gezegd, ik kan me nog herinneren, 10 jaar geleden, van ik wil de libero worden van het Nederlands team, hè? Klopt. Ik ben natuurlijk niet zo groot. Lonneke is een stuk groter. En ik heb niet de capaciteit om zo hoog te springen. En ik vind het leuk om achter iedereen alle ballen op te rapen. Dus dat is wel een droom die uitkomt, ja. Jij moet de ballen oprapen en Lonneke moet zorgen voor de punten. Ja, Lonneke is de hardhitter, de oplosser. Degene die voor ons wel de hoogte en de capaciteit heeft om het te doen, ja. En Nederland heeft vanmiddag in Apeldoorn in het Omnisport ook zijn tweede poolwedstrijd in winst omgezet. Want Polen werd met 3-1 verslagen. Dat was de sport. Dankjewel, Richard. En wij zijn benieuwd of het weer de komende nacht geen roet in het eten gooit. Kunnen we die bloedmaan in Gelderland zien, Margot? Ja, ik denk dat de maansverduistering komende nacht op heel veel plaatsen te zien is in Gelderland. Maar het zal niet wolkenloos zijn. En als er dan een wolkje voor die maan schuift, zou ik zeggen, pak even de auto. Want het is echt wel heel bijzonder wat we te zien krijgen, die bloedmaan. Ook vandaag niet wolkenloos. Er ontstonden in de loop van de ochtend stapelwolken van het vriendelijke soort. We hebben te maken met een noordoostelijke aanvoer rondom een hoge drukgebied. En met zo'n noordcomponent in de wind komt de wind over
zee, pakt een beetje vocht op. Dat betekent dat er soms ook mistbanken ontstaan in de nacht en ochtend. En dat er overdag ook stapelwolken ontstaan. Nou, die kon je heel mooi zien vanmiddag. Van noordoost naar zuidwest over de provincie. Vooral hier op de Veluwe. Die zullen vanavond allemaal gaan oplossen. Maar hier op de Noordzee en ook boven de Duitse bocht, daar zit wat dikkere bewolking. En die heeft ook de neiging zo ons land binnen te schuiven. Vooral over het noorden van het land, maar ik sluit niet uit dat ze vannacht ook Gelderland binnenkomen. Vandaar dat ik denk dat er toch plekken zullen zijn waar wat bewolking is komende nacht. Het kan ook een beetje mistig worden. En weer tamelijk fris. Afgelopen nacht net geen voorstaande grond. Ja, temperaturen zullen gaan dalen naar zo'n 5 graden op de koudste plek. En morgen overdag, dan hebben we weer zo'n mooie dag. Beetje vergelijkbaar met vandaag, met zon en stapelwolken. Een temperatuur van een graadje of 17 en een matige noordoostelijke wind. En die wind die gaat de komende dagen droge lucht aanvoeren. Dus de kans op mist en wolken neemt af. Heel veel zonneschijn en temperaturen van 16 of 17 graden overdag. Dit was Gelderland Vandaag. 2 demonstraties in Nijmegen. 1 tegen en 1 voor de komst van asielzoekers. Burgemeester Bruls zegt voorbereid te zijn op de komst van vluchtelingen eind deze week. Tot zover. Ons nieuws kunt u blijven volgen op gld.nl en op de app. Fijne avond nog.